Letitia, niet asociaal doen, hè. Nee, ik ben het ook. Klagen. Coco vindt dat ook maar niet zo. Dat is gewoon het schatje, hè. Ja, Mistuka. Kijk zo die op je neus kan bijten en dat zie ik graag. Dan begint hij zo te lachen. Maar dat stootje is maar niet. Zet hem daarin in zijn kroon. Hij houdt van haar. Zet hem in zijn troon. Ik heb u gemist. Hij is in slaap gehaald. Ja, nee. Ik vind het heel erg. Dat je dat stom. Hij zegt al Kellen, Coco en jij raakt tegen. Hij zegt hij heeft geen naam. Dat is 10 jaar geleden dat ik die nog heb aangeraakt. En die leeft nog. Caresse-moi. En die is Frans. Soleil couché. Wat is dat? Kijk, ik vind dat hilarisch. Die knop geeft niks. En hij doet Maar zie die beweegt? Ik heb het je gezegd, hè? die stapt niet, hè. Zie je die al de kamer toeren? Die van mij deed. Oh. Mijn vader heeft dit allemaal geleerd. Dat ging hij niet slapen? Maar die doet keihard grapjes. Kijk, grappig. Wat, hè? Ik vind het niet short. Je t'aime, moi aussi je t'aime. Mon seul amour. Oh. En niet Clitty? Go. Oh. En nog Kevin, Sandrine, Alison en Joyce. Ik hou ook fucking veel van jullie. Nog Kevin! En jullie? Dat is vanaf nu ons mascotte. Alleen nog maar lacht hij dan zo. En Fuck you, beweeg! Reanimatie. Te cool beest. Alleen, je moet lachen. Ja, Alleen dat nog is- maar lacht hij zo. Die gaat gewoon dood. Kijk, en dan moet je daar gewoon mee spelen. Uniek, jongen! Ik ben zo al 3 minuten en 40 seconden aan het filmen. Zoals je zo eenzaam bent, moet je dat zo vastpakken naar je zoon. Allee, Als je echt nood hebt aan affectie, het enige wat je er kan geven. boven zo. Achie! Die amuseert zich zo alleen toe. Chateau. Ja. Waarschijnlijk is dat ding zo kapot of zo.